Já sabe perder tudo, já sabe perder bacalhau. Quintaki Anabagi. No, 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 no. Perder tudo, perder bacalhau. A Quintaki dei Kataki direct here. Perder tudo, perder bacalhau. Dat water is toch essentieel? Perder bacalhau. Perder tudo, perder bacalhau. Bagi idea so baka anga Baka Quintaki. mane polio baka. Economo pouco. Baka mane polio baka. It's nonsense. Yes, goedemiddag. Welkom aan een nieuwe aflevering van Kintaki. Anga bagi li tapu na fodewo konfu 9 december 2021. Koersen richting het einde van het jaar. Isabi. En natuurlijk einde voor Ayalia zo. Dan alla zo zijn je de voor doe. Maar natuurlijk had ik zo anders. Niet het eerste jaar dat had ik anders, maar daar die de wantaan van Zikaba, corona, tjai, heel veel verandering na Fasifa, hoe bij leven, go meeting na december laatst, want toen terug mee, samen discussiëren over maar je hebt een gevoel voor december, tenminste een sfeer, beter gezegd. Ja, even sfeer de, even sfeer no de. Ik weet niet. Ja, zo samen. Bouwen opkom. Maar natuurlijk, we waren dat anders gewend. Maar het is heel anders no. Ja, bijvoorbeeld die rekening aan Boenvoeza die nog kan. En dan, in een bouwen gevoel al zodanig op. Sorry. Maar wist vanaf om gaan einde voor Ayali en om sluiting af voor op een nieuw jaar dat jaar 2022. En natuurlijk hij niet alle dingen zijn zeg maar nieuw jaar die moet komen. Dan je probeert voor zet wat toe doelen uit. Ik heb ook toe. Je bent Abigi zo. En je moet werken naar het realiseren van die doelen. Maar goed, hoe de 14 minuten na 1 uur, die de wel lukken, want hoe aantal sani. Ja, Bakadina. Zo, we zijn er uit op 99.7, de ook toe tapa boeku. En natuurlijk hoe dit op 8.5 ATV. Zijn we een goed idee? Wanneer sowieso voor Luku of voor Taki tenminste, maar afvragen van bij de prijs. Taking wat aantal lezen aan zo'n maar het is een feit dat idee hoe die geconfronteerd aan nieuwe prijzen die unleaded benzine, benzine diesel daar zelfde, maar die maar verhoog unleaded aan 1 SRD 95, bijna 2 SRD code, dus nono. Het is 1795 na prijs, moet ik even checken. We hebben belangrijk dicht bij de 18 SRD, je pakt 1 liter benzine. No. En hoe ben ik aan zo dat ik kijk, en je kon soms meer begrijpen. Daarnet hoe ben je verwikkeld aan behandelen voor onderwerp aan redactie.
Isabi en e habita sama die even fataki bagi maar u de echt verwend anya konde ja zo. Isabi cholu qua regio bijvoorbeeld uluku sola. Ja, uluku Guyana. Isabi uluku ta konya in regio en zelf ook ver buiten Sana konde. Kijk je naar Europa en zo dan zie je dat inderdaad qua benzineprijs dat die nagenoeg overal zo'n beetje de prijs voor benzine stijgt. En dan, dat je dat je uno mag klagen of uno mag met een punt vinden. Want soms zijn er andere factoren die horen erbij. Bika, het is moeilijk, gidesa mafi, akan benzine, die dat transport, dat goederen eindigen. Dan zijn er wel bepaalde zaken die je de overheid moet pakken op. Maar wat dat kost een plaatje voor bepaalde zaken. Ina toepassing. Bijvoorbeeld laatst bijvoorbeeld wereldnieuws bijvoorbeeld in Nederland dat die stroomtarieven zeven go omhoog of go omhoog kaba. Nou met een goede. Easy. Dan de energietarieven het drukt ook tot op de smart budget hoe dan ook. Hij drukt op het bedrijfsleven budget ook toe hoe dan ook. Je begrijpt. Maar akan tak je mij komt beter in en sociale ondersteuning naar de sama toe dan sang wie overheid edugia sana. Maar het zal ook aan andere factoren liggen. Bijvoorbeeld voor de marabi genoeg belastingsmiddelen voor doeresan die de man doet, dan begrijp je wat het probleem is. Vandaar dat de mij taki a subsidie aan moet en dat je een poen, want we hebben niet genoeg belastingsmiddelen. Akone no man dai no atavasi dan de belastingmiddelen die ik kwijt aan kan de money voor de bedrijven ik telesuur dingen die ik kies aan staatsolie en zo. Aan royalties, weet je. Maar eigenlijk een basispakket voor een land die moet daar konde. Het zit bij de belastingen. Maar usabi kaba de minister voor Financiën ja zo die eigenlijk aan mij dat sana konde na die cultuur echt van pay voor belasting. En als we dat niet hebben, dan hebben we wel een groot probleem. Moeten we eerlijk zijn tegenover onszelf. Je begrijpt? Ina even winnie na la tuze awanse ye winnie. De mataki fi wani wali ala de tukawate yo la jala. Helaas danser helaas sapakara. Isabi azatoli de ba we kon terug tapatoli baka. Ja, dus sowieso lukatori de mi want taki wansan voor wat bijvoorbeeld no ja een soort discussie aba allichten voor school toe die moet se en je ziet vanuit a bond voor school toe dat flinke kritiek levert op minister voor justitie en politie. Oango en tapatoride en sanye bonk na minister edu epusma aleis aan disi dat hier. Dus dat aan tori sang uan takitide omdat we vinden dat je kijk en gadin beta ken wa leisi en mi de eens aan man chama takasande. Dat heeft bepaalde vakbond maar moet sabi den pesi. Natuurlijk, hij niet aan woko. Vakbond te leveren een flinke bijdrage. Isabi. Maar ik heb vakbond in orde voor de bijna constant je voer obstructie of je vorm obstakel die aan leiding. En los voor een vakbond gebeuren. Dat ook door de persoonlijke belangen no me wani de ik het dubbele agenda baka agenda voor bijvoorbeeld de leden of de personeelsleden ja voor a woken of de leden voor a bond. Want vaak in die bepaalde gevallen is dat je soms dat persoonlijk zijn die de maar bi dan faisi wan gigi de mahali vakbond ko erbij. En dan zomaar op een gegeven moment is dat je dat bepaalde mij op het aanpak in de organisatie. Want dat de mij is dat je nou maar een persoonlijk belang aan je of als je nou bij de wansan voor haar je troesang aan jugu. Maar atoli van licht en voor school toe. Want natuurlijk voor jong man, jong dames die giden school toe
Abide maar ook toe nodig. Weet je, lichten no bedena. Eigenlijk al lichten ja, dan heb ik zo vertraging. Maar afas van we zien, de man zeker vanuit de KP bond voor school toe dan. Uno kaba denk je aan je wakana a juist of asi. Kita kan bagi hallo. I go saf. Varianto. Is dat een idee mee, Abi? Anyo aan die kon. Ja, nee, is dat een idee mee, Abi? De mom stoppa, in gota para, in takta para you. De mom stoppa sani, voor luko, pada karasan baka laboratorium sani. Of skate kendo. Dat is dan een konto. Je begrijpt? Bidden kita dat de skate kendo na de sanete chara. De onderzoeken die de mij aan doen. Je bedoelt de onderzoeken, de test die de mij aan doen, dat veroorzaakt de ziekte? Ja, dus maar met de biggie man stoppen aan jaren in een grondtapu. Na China dem stoppen. Oké, goed. Hoe je dat? Oké, dan je Dory, dat je naar de verschillende zijn die de mij aan test uit dan de mij ontwikkeld taas aan. Natuurlijk al de wel de verhalen die we WHO bij Sukufu vinden toegang tot Wuhan na een foto in China. Eigenlijk a corona is eigenlijk boko voor het eerst, maar echt een rapport de noko echt goed ado, usap dat China bede met de neuzen erbij om het zo te zeggen. Voor Sabisang atim voor WHO, pedego fadego. Ja, natuurlijk, het was al lang duidelijk dat ik Awoyo Peremango doe onderzoek onder andere. Als ik ook voor het eerst heb, maar fase die ontwikkeling, dat is niet duidelijk naar buiten gekomen na een onderzoek voor WHO. Maar ja, goed. Dus wel een goede ding, Tolide. Is er ook 41 besmettingen wanneer het gaat om corona. En we konden. De maar gaan behandelen van MOP. Als het goed is, dan gebeurt dat volgende week. Klopt dat? Ja. Een meerjaren ontwikkelingsplan. Die moet ik in die behandeling. Dat jij in je nationale assemblee of vinden plaats. Ja. Is er ook kiezen aan herdenken voor 8 december. Dat gaat Oliva Olikaba. Ja, sowieso behandeld dat hij. En deze kies training. Dat is een boezani. Maar niet alleen die training. Look wat de beta. Kikabataki. Gide maar training voor dusani, maar er zijn geen middelen en de sandi we trainen man. A centrale overheid. Nou, zitten de randvoorwaarden in gevaar moet. Dan heb je weer een ander probleem dat je iemand iets leert. Maar in de praktijk kan die persoon niet overgaan tot een vorm voor het blijft crisismanagement zeg maar uitvoeren op de commissariaten. Maar ongo tot een niveau P. Eén Galandje ondersteunt de man. En vanuit de districten ook toe. Meer tools egi. Ja, voor de mamandai a district. De inkomsten en alle de soort zanden. Maar ook doordat een centrale overheid die bijna voor nu in moet komen met een groot deel van budget die de mij abi van nodig. Dat de centrale overheid moet ja dat die ook zodat de makai dai en doe. Awoko eke famo doe. Dus dat is een belangrijkste aan die. Mooi waar dat ding training ide de man om ik de man zeg maar krikaniveau voor de man op hoe je dat wil zeggen. Maar
ingrepen. Aan de juiste tools ook toe. Maar goed. 4 minuten voor 1:30 in Suriname. Ja. Ik ga app meeten bij 87888547. En natuurlijk je bel in tappa 485871. Dan is de eigenlijk alles aan wie be verwacht. San alles maar be verwacht. Ik heb het netjes. Dan eigenlijk is er nog wat maski vitaki. A fake news savi ito waarheid. Nami verschillende lezen de man poti a verhoogde prijs. Even naar screen van de man kan de man een foto shoppen of zo de man doen aan de zani. En dan maak je langzamerhand a fake news tot werkelijkheid. Want vandaag aan de dag even schuif voor golai a piki crown fee of na a piki pick-up igolai of een piki est. No, die na de est populair zo. Ja, iedereen niet is in het draai. Want na de boys de est, de meisjes en luku, niet begrijp. Oh, ado est fets. Na fets da. Oké. Je ziet dat me boeien aan est. Dus de man voor de est die we 4 7 nee na fets we bedoel. Dus de meisjes en luku de boy niet de fets. Je hoeft niet te duren. Een dure te rijden. Dus de man hangt uit aan een merk X. Wash out. De man die hangt uit aan een Lexus. Wash out. Huh? De vets maar was scherp. Ik ben er aan afets pas. Hij pas boe flexie. Afets bewegen zijn. Maar wie jangan wan crow, wie jangan wan Lexus, tevi kabadaya galo go langa go wagi de spotty. Nee, dat je no flexie toch. Je no flexie. Maar de man die de fits, de wa flexie. Ja, vooral de man die de RS. Natuurlijk de dames ook toe, hè. Alleen mi no sap voor de boys en mogelijk de dames zijn, niet denk. De fits. Te de wey de dungu ben di fuden so. Poti fa de kai de sandi de poti. De owi fa de semba de ara yogo. Ego e shideng ala soort kleur. Kan je van een summertime ga je niet te veel kleuren zien als zodanig. Maar ja. Goed. De man. Wacht, deze bel me. Ik heb architect, deze bel me met ik direct. Ai, deze, hallo. Echte. Maar in een kant toch nog? Oh. En Noah zegt no desma ade maite skoto na onderzoek. Okay. Goed. Yes, thank you. Ai. So, deze ja. Ik kon het orif de deze. Maar ja, die zijn maar minder prettig nieuws zo. De middelen die wij hebben voor en als je
op een bepaalde manier je raakt dat die kwijt. Maar je moet informatie voor een dingen ja zo. Inbraak naar een commissariaat. En ja, machine die de man bia voor ko de man fufu de fufu man guangala. Maar de fufu man ja se zo. Sabi mooi. Gadomi ebio. Maar we komen terug naar Patori. Dus dat tori voor a benzine dat inderdaad ik van de mij tagi kan de avec news ton tu tolki. Daar zo tagen. Maar belangrijk a benzineprijs op. En mi beleg uit kabataki asan van benzineprijs natuurlijk wat moeilijk is aan jou gevoelig zijn dat begrijpen we met z'n allen. Dat is wat moeilijk is aan want a effect voor a benzine en wat makkelijk wang. Maar je simpel doorgo naar verschillende sectoren, alle sectoren, naar goederen, diensten die je levert. Easy? Maar je doet dat. En dan natuurlijk kijk je regering wat bokken de giu, en wat voor jullie voor pakisei bedenksysteem, voor doen, voor zulugutagi, één. Ik heb dat je simpel door ja dat dan simpel toen zie dat alasani die tijdens man paying. Maar daarnaast je overheid, de regering, je gaat het niet kunnen blijven subsidiëren. Er is van dat je wanneer je kijkt naar bepaalde landen, ik zie dat je dat naprijs. En natuurlijk heb je altijd de mogelijkheid om te bezuinigen. Je hebt je mogelijkheid niet. Si boevoes maar je doen bijvoorbeeld, maar die het dan bijvoorbeeld aini de pasha als je Indira Gandhi weg. Tamai rij kwam een paar keren wagya tapuku. Weet je dan hoeft die man niet zoveel te verbranden. Daar maar je teken een bus. Even foto maar ik wou maar daar kom elkaar te ken wagi. Maar rij ik zo. Maar natuurlijk aan alles maar abi aan mogelijkheid de. Andere mensen zijn gewoon afhankelijk van de taxi. Pamaita na taxi man pai kwa vezi. Kan je na taxi man pai godo of piamam do. Da ala de modellen dede, ala de san dede. Dus aan alles maar ik kan poti onder one kam taki doe dat die da wo kogi alles maar janga duvi en fukaja de tawang amai teke bus sefi ma bus hebi jaman fu pai. Easy. Dus we begrijpen vandaar dat we taki dat je wang ni presenteren de die pas taki lanti buluku die de man taki asani ni taki gelijk taki eigenlijk de man bespreken zijn in je regeringsraad. Mooi netjes, oké, pres no bedanga, weet ik veel, oké. Maar de man met taki zensting. De man is taki, amo a schuld te lopen op. De man taki, de man kwam een plan. En ik heb altijd gezegd taki, te presenteren een plan, je don't presenteer altijd aan ze, voor taki, papa o loge uno subsidier mo. Asanya wanyegi yeteke wanse baka, daarom meke abigi mi taka torifa belasting. Wan konde, ala de konde die yesia die we kai konde die ontwikkel, konde eerste wereldlanden, ik heb wan kai modern. Na konde die abelasting de mane lafangai. De mai koteke abelasting ayu koteke ayu. De mane lafangai sevi, de mane jokan ayu. Fi pai belasting paeng. Voor de man selizani vi pai money die pai im de doen. Omdat die de man begrijpt voestand dat je na dat die daya konde asa no daya konde. Want als samanya konde staatsburgers samenleving lantim doen aantal zani. Lanti moet kotpoti want tegemoet. Lanti moet pijlerkracht de pijskoto ala de soort sari lanti man kai go. En de money de moet komen tot een pensie. En niet eigenlijk lanti na asanje do lanti na iseli pontayanga snezi tayanga magi blokanga de sande taki aipu wan piki wensfien. Nee. Dus bepaalde sani
u abi fu doen tafasi ai nya konde en un begrijp en a discussie ai ni a redactie die de manting. Bede a discussie van taki wat we vandaag doen onteng wofi boenvien of ondeng wofi pinavien. En no die we doen. Sommige dingen moeten we veranderen. Nou attitude want wat voor deze sama taki ze even taki we kesana ma overwend bagili. Precies zo man taki. En kan de deels niet kan begrijpen, maar kan de deels niet. Maar natuurlijk, ik verwend deze maar ook toe. Ik weet dat ja, ala you even subsidie voor sani, ala you landje nami angau, epu giwi, ya bita manje daya, amang efenya money wel ma, manai paya belasting, omen san die de mai doe de mane. Dan blijven we doorgaan. En inderdaad, de regering kon die etaki, laten we orde op zaken stellen. Dat we kosti, dat we liggen, dat we vitaki, nee, de mij beren, je alibi como hebi. Maar de ele kan gaan sevi eke konde, de ele kan gaan sevi eke sana man. Futaki, wat willen we? Willen we inderdaad die emmer die omeolodering, de man wil taki wa bodemloze emmer, pewe bong subsidie gona aan eikaba. Of uwani inderdaad taki alasan dene pesi 1 samai paifi wani layoli wani rei i Ford Ranger je rei Ford Ranger die mag die de vrij. Wie wanneer rij Lexus, die wanneer rij Mark X, ieder vrij. Maar dat je paioli en tego baie dat je sabi sai wakti taki baie wajja na. Ale je dat taki jompo li taka jompo teke taka ala ulosa ni mana taulien. Easy. Dat iman pai fuyoli. Maar na ta se landje be verantwoordelijk te maar pai fauli so kan je fene wa piki government take off ding de piki sanje jai ni je kwai ni lantikasi belasting minus sa de piki belasting die de allemaal ai ni de sani. Maar ai maluku de manyama pai to e fam ja voorbeeld fu amandimang pai taxi wel da amateke busa tapu kwa gampasi maar ya beta man dina la yu ama me pai taxi falantje kwa ma de tegemoet. Ai ni so du fasi lancho lu kwa mande. Mada ya bia sama di kande na wasama di malengi. E wakano ma wakanga lantibus. E wakano ma wakanga openbaar vervoer na takisha me te kya la yu. Van lanti oko asama ya so tegemoet. Maar lanti mfenya moni futaki okay. Da asama di malengi wo gwe gide sama de wan piking vervoerstoelagen bij wijze van praten. Gewoon wan idee miabi. De we gides maar de wan vervoerstoelagen voor bijvoorbeeld per maand 750 SRD. Van sama say pai tagizi na data mu go of ukanya wani go sidon wai pikiso a waterkant gewoon teke winta. Of amu go se kan wa piki pampila sani vien. Je begrijpt? Dus dan iemand kon deze maar tegemoet. Maar je hebt ook toch gewoon normale gezinnen die de een sociaal zwakke positie. Van landje je hebt dat die ook toe. Ik ga voorbeeld van genoeg voor de psycho. Pikje sama die hebben veel fysiek pikje gwa psycho. Van landje kon tegemoet aan een schoolvervoer. Landje man subsidiëra toepesi. Au heb ik lanti. En ook nog een nieuwe ten die de belastingmiddelen na ikweke vade mukong. Je ziet, look voor de mij taki van herstelplan. Min fenya de die me offende dingen voor boko plan demo. Maar te no eigenlijk fabede me van omemoni dat je bij pai belasting a 280 bij de a belastingvrije som 280. No, de maar open wat voor doen. So dat wat aki, even je kiesi 15 barki SRD of je kiesi 2 doen so SRD of je kiesi 10 doen so SRD aan 250 golu. Dat wat aki in nou pai belasting mo vanaf januari jeko.
Na te ikisi boven voldoen zo. Nee, je pay belasting. Maar ook doe dus maar je kisi boven voldoen zo. De maar kooi van de belasting schrijven. Dat wat ik kan de ibe kisi ik zeg maar wat ibe kisi sebi doen zo. Nee, ibe pay 28% belasting. Dat wat ik dat je pay pikje zo minder minus af 80% ook voor mijn procent ook. Ja, temio belanga deskundige dat maar kan leg pikje zo mo uit. Maar dat wat je pay mo minder. Dat wat ik mo monyo fika ya na fibe kisi sebi duzu ne ibe pay tu duzu golu belasting. Dat wat ik kan dat na IT bar kina moyo gwe pay. Dat wat ik dat hou je veel meer over. Ainiana dat je kisi 6200 in plaats van 5 duzu die ibe kisi. Maar na tasha i betekent wat tasha ni galanti. Galanti die meer roep op. Die eigenlijk meer doengi of meer tijgen en plecht jamu doet dat ik imluku de poti man. Dat wat ik minder belasting moet je kwai niet se. Je ziet dat, weet dat ik dat een stukje voor loonbelasting. Minder belasting ook kwai niet se, maar je loop galanti op voor luku de score piki des maar die lai piki voor de kiding psycho vervoer, de pai dat die kiding. De moet ondersteunen de sociaal zwakke gezinnen. Maar pelantje vind je money. Dalanti no kai subsidiëra olie toe. Die mi kaya la de mode ma ini den mark ex voeding. Ai de pick-up die de boy rij no de pick-up voor de boy mooi. Ai de man je rij water scooter. Bakadina mofu gwe na sana li bay go rij water scooter da de mai subsidiëra van de mai taki mai e bayoli chai gwa so lai go seli. E san jo be sabi den kaba. Of de go to maje ko bayoli. Isi egwe dai machine ada. Dat maar vind je gesubsidieerde benzine. Dan weet ik niet. Met hem dat ik Nederland dan. Losja prijs. Losja prijs dat je luku eke de sama duwe takia. Dat je luku den. Awan je epi. Ik van de mataki de mau dipi de belasting schrijven. Ay ni januari. De mataki aan bedrijfsleven toe. Want alla de man je woko in je particuliere sector. Aso de man bel bagli of fane. Ano lanti man toli de man takito. Asani moet de nationaal na lauwe via Quincy. Inderdaad, de man takja bedrijfsleven. Het is overeenkomst die meke en ja tripartite akkoord. Dat wil ik de man van bedrijfsleven zeggen moet vinden een lichte verbetering. Taboe de salaris. Aan de belasting schrijven. En ik hoop dat hij niet de jaar zo komt in januari. De man communiceert alles aan goed door. Komt de bedrijven. En dat is een taak voor lanti, maar ook toe de bedrijfsleven organisatie. Je hebt dat de man niet een particuliere sector dat de man vindt een lichte voordeel dit toe. Maar als je nu kwam dat ik ga lanti no man nalasse. Maar mi breed die de man geeft een verklaring. Maar mij dat ik ook toe. Look wat dieselprijs nou wijzig. En in de productie, hij niet om een machine die de mij gebruikt voor produceren of voor sani gatoloki, jerei, vervoer, sani, chai-goederen. Overgrootste deel voor de edaitapu diesel. Ja, overgrootste deel. No matakala, overgrootste deel. Dan verwacht je niet een geweldige verschuiving. Dus men hoopt dat je beleid die de man hanteert dat die unosi druk tapu a goederenmarkt en ook toe tapu a dienstenmarkt dat die gaan verschuiven voor prijswijziging of vinden plaats. Dat vind ik goed. Dat die wat betreft diesel de man gewoon tapa standaard. Sang veranderen denk ik a super unleaded en unleaded. Dat zijn de twee prijzen die veranderen als ik het goed heb hoor. Maar sowieso diesel nog veranderen. V-Power is sowieso na modi, want je hebt V-Power, super unleaded. Ja? Dus a diesel die in mooi gebruik niet a productiesector, dat verschil qua niet. Dus a berekenen die de man bij hanteert, no man kotaki olimo die dan amang esani. Weinig man katakin kan. De man die in gebruik onleaded zouden een kleine berekening
kunnen meenemen in a kostprijsberekening. Isabi maar de meeste mouse heb dat je de mij gebruikt. Dus wat dat betreft, we vinden een boom van de gerema. Wie zien vanaf ik heb van de servitaki, we tando beroep aan dit, dan controleer de prijzen. Je ik samenleving ook toe, tangi door PS mogelijke prijsopdrijving en die de winkie, die dat die door rapporteer, dat die met de man tegen een waka met de man kon luku. Isabi, voor eventuele maatregelen, kateke. Misabi de prijzen, ik ken de verschillende winkie, te doe de guape, a prijs de zo, doe de gonata, a prijs de zo. Maar al met al, we gaan een man moet begrijpen dat hoe jij nu aan gewoon tapu die hoe aan tampu, hoe jij nu aan gewoon tapu pe, te luku met tegi kaba internationaal, dan zien we die prijsstijgingen de afgelopen tijden. En niet aan kon toe. Dus Suriname is niet bespaard gebleven wat dat betreft. Maar ik zeg, Pakiseboom, denk ik dat de regering no man subsidieer na lasse. De man gi ondersteunen na lasse. Je look qua herstelplan voor de man. En dat je van gi wan piki zo uitleg abazande. Takire mai wo konen. Je vindt piki zo money omdat de man die de belasting schrijven. En dat in een particuliere sector zowel lanti man. Maar dat je levert gilanti op minder belastingsmiddelen kas wat betreft loonbelasting. Ja, dat wordt dat je man amoni die jou lassie even nou ik zeg maar wat, even nou 30 miljoen per maand aan loonbelasting die de man lassie door aan belastingverschuiving en zo. Dan maar vul op vanuit een tase. Ja, leito. Via bi wan bakisi ya bi feivi sani. Nee pu twaini nyang. Maar sabi dat kita sama bi okwa de feivi de van udai. Man teke ta tu kompoti baka nyaman kita de sama okwa yu. Dus landi muluku een model de. En daarom weet ik piano de van noudu. Meke utampa ngalanti. Meke wabia begrip. Gilanti, dat ze kapisi de man natuurlijk we doen beroep de swaki wawi mindi imu ondersteunen wel because je vindt een piki zo na se fauli ik heb alweer takide dat gide swaki waai gide ondersteuning because taga itanga gide me ke upasa de te mo bete ting e kongiwi dus als een fauli awa muli kisani ik heb van takina begin a moeilijk. Zo lees je denk je dat je regering heeft nee sabi van voedoe. Is dit de maulia regeringsraad vergadering. En ja, i nata van voedoe. Ik heb van mi bokwengi ja dat hij weggen go weggen kon. Dat wisha you say even be jasan toki pesi. Wisha you say even be jabolonsu eki pesi. Ja abi fibio abi tudi taza ni voedoe. Dan voelu taki je meke o loja pisi fauli apikiso. Meke o holi du fa diesel sabi taki na apede productie sa ni edu. Anga diesel de edu. Da meke o holi en pikiso. Ma du fa gasoline. Da meke o lojen. Ja, tase. Ko ye bidesma di abia ye pi fa no du. Va pikiso moni di o venya inise. Da we butu anga ding. Isi, atase lukude mai taki. IMF. Ja, voor de zoveelste keer bijna wat daki. Ja, december ja, wan besluit moet ik. Ja, sabi voor dat je de wan kers cadeau. Maar tama itaki asande no kade cadeau luku minister se evitaki en sevi an man wisi IMF keur goed ta wiki. An man jumpo lolo doti badie ye oh aluk. Nee, omdat amang taki ay veneng piki zo erg taki u adesovara taki u bengwa IMF en
Atolia sevi be ko aan de orde en aan redactievergadering voor die man ding. Inderdaad, zo'n 7 jaar terug, dan ube bereik 1 miljard alkastreserve. Maar wat hebben we allemaal gedaan daarmee? Wat waren onze plannen toen? Voor zo'n in momenten van dieptepunten, dat we bij Abi wan pikin sanya abakau kwape fu pu chako. Kita kan abagili. Hallo. Hallo. Welkom aí. Nga sama wet aqui. Taka itu apa tuh? Suma? Abi mas saya beli. Oh, bigi man. Ai, welkom. Welkom. Demi de vafiu. Ai go saaf. Lu banga kritiere. No, uja ai. Uja scherp. Mooi. Hier no. Dus fosi be abi ses. Dembe karen so ses abi dena pe dembe de karen bronso ekwoyo. Of ekwoyo. Dus dat debat dat be buina nga. Ma sami wantaki. Zij de Latino maar gewoon prijslijst voor de basisgoederen. Dat de plakken na sneeuwwinkel door zij prijs maken. Plus de prijs zijn de in een winkel voor a basisgoederen prijs als een prijs had de taplijst. Want dat 6 b doet ook dat be voor de plaats aan 6. Maar nooit tegen na winkel dus op zijn basisgoederen na zijn basisgoederen. Dat be wat je kan zien. Oké, goed. Thank you voor bijdrage. Boom. Yes. Een mooi insteek voor Abigiman over Atori voor basisgoederen. Inderdaad, kijk, wat lijst voor basisgoederen, de mij posting, bepaalde winkel, de mataki de plakking, ubezing. Ik weet niet of dat echt allemaal doorgaat. Maar ik weet niet of ik moet zeggen, wat gaat een probleem na Zandina. Kijk, naast de winstmarge, naast de winstmarge, want de winstmarge minus afuna om binnen of maximaal 20% aan de, om het ten goede, elk goed zal wel dan veranderen of een ander percentage hebben. Alle goederen heb je een percentage, kan die. Misschien hoor, of kan die basisgoederen naar 20% of weet ik veel. Maar allemaal kapotje in prijs. Allemaal kapotje in prijs. En ik kan juist stralen niet waar binnen de man Sani. Maar ook toe. Yo, abia a pistori voor a transport baka. En dat transport de anders. Weet je, Mia sabi van de man elukure san kanya ni groot paramaribo gaan verschillen bij de. Wanika idem. Maar het zal een beetje anders zijn Theodor Stolker-cijfer. Albinanga mongo kam taki ay verschil ook toe qua transport baka. Je begrijpt. Dus ik weet niet of dat na sang en ik heb zo moeilijk en ja. Mia sabi faten fu 6 fabigi mai taki. Van a import bijvoorbeeld voor 6 b vinden plaats. 6 volgens mij bij de aan zo toe. Ana Fulanti. En efu de man zegt bij importeer, de man distribueer. Kijk, dan heb je een beter van mij dat king. Iemand controleert zijn mobu, iemand stuurt zijn mobu aan. Maar wanneer het overlaat bijvoorbeeld aan importeurs, de man pay de egi botokon, de man pay container ko you container you PC en ja botokon. Amai boeking egi transportkosten. Misschien is dat ook niet goed verifieerbaar. Weet je. Kita gaan bagli hallo. Ja, oké. Zei het daar?
vistok betekent centrale import Suriname. Ja toch, dus dat me bedoel, dat precies op een gaan verschil de anga, de man die no de zeven import tjaikon. Ja toch? Yang abena ye takiere me volk ya bu salobis dat a taxi bedrijf dat is. Alafasi, power. Ja toch, dus dat is nou precies samen met je ziet. Dus dan 6 na de man be tjaikon en daar heb je meer controle en Gayadin bemeke betaki hierover wanneer in je nationale assemblee. En me hoop de mij ook toe de sande. Vandaag hadden we dat ook als discussiepunt. Die manting, futaki. Kijk, bepaalde dingen die regering ja wat niet doen. We zien van de mij doen bepaalde sande taki no kan ja na ikabago boom of usama uma bi patiëntie nga de man. En fu utampa nga de man, fu dusa de man do niet vandaag. Kataki baagi di nou dea geniet mo voor de mooi tende. Maar we gaan pensi di sani museka. En gadin be actie aandacht jasan de taki luku fa simenti de. De mai chai simenti kwa nya konde ya ko no wa mai buku wan transport. Die bijna is even acties even taki boy. Fa prijs jy verschil so voor de tama die kom to mo fa we anga botokon. Fa je begrijpt? Dus dat laat de de nasan die galant die moet ook kwangade. En voor go terug aan een systeem pe a import e gebeurt centraal. Dan zei het zo. Natuurlijk kan het allemaal bij mij heb je me zo toe uitleg voor die janga dat die janga weet ik veel. Maar uiteindelijk hoe ook ja een gemeenschap voor bepaalde zijn die esolugu taki asan nei de ten voordelen voor een gemeenschap. Dan probeer voor elimineren de sande. Look wat luxe goederen betreft nee, sama wani importeur. Maar voor de basisgoederen, ik ga maar bij taki de basisgoederen nee, hoe man centraliseren den voor druk de kosten en voor zo goed dat structuur de mo boom. Dan misschien moeten we dat doen. Je grabu mito. Want nu, alamang, amane die voor of toe man importeer aardappel. Dat de mij bepaal. Abuk de mij bukate de mij chai pampila ko de mataki na some ala de san ya jai ni dus aardappel komodi, van transport komodi, disi modi, dati modi ala so tu probleem. Lantina zegt tapu desande. Atsa de mij cha ko presenter gilanti da de teke. A minister voor Financiën hebben koya tijgu taki de importgoederen de manai teke belasting. Dus eigenlijk na de kostprijzen na de pikjes OS die de tabune we paya. Adat die de mai lagu uit efu land je tijgu taki na teke belastingsmiddelen of belastingspercentage tabu de basisgoederen. Maar ik denk dat onbekijk de systemen, onbekijk de modellen. Natuurlijk, ondernemers, importeurs, de manau lobby de zo te takia. Tama over het takia kon een belen. Easy. Maar een overheid sang utaki a gemeenschap abi van hoe dan zo maar we kan je basisgoed. A basisgoed dat die ibi huishouden bijna bien van nodu. En dat je overheid moet tampu garant jasan de dat aan de beschikbaar ja gemeenschap. De betaalbaar ook toe. Niet alleen beschikbaar. Bikan ono de beschikbaar maar no de betaalbaar gibufu sama aini aan samen leven voei. En dan een pijnpunt gi a overheid. Want het moet betaalbaar zijn. Maar let je van dat je even ziet dat je onnodig zijn. Dat die stuw aan prijs go omhoog. Dan moeten we die dingen proberen te elimineren. Even dat je we centraliseren importen voor de basisgoederen. Dan moeten we dat doen. Maar het zijn zaken die goed uitgedokterd moeten worden. Die luku den boom, bestudeerd de boom van je doen en ala de soort zande.
Hoe beter? Katholiek van taki zo goed taki de prijzen voor basisgoederen inderdaad hij niet alle gebied de even gelijk no. Zij dit is manal bina me paiso die of guanya libana me paiso die. Sa overheid man doe voor bijvoorbeeld kon in een transport. Maar die basisgoederen theo centraliseren aan boom, dan heb je een betere structuur peka controlera sani anga peka ko en man ono fu ala man subesko we chai gwe ofu subesko we take ya changa choni mi o chayen da man jo konda ma wabi fu pai wan boto ko undi mu chayen lai konje da ino mamba pa la price fa mana wenki aguya ba noto madama ota ira ki papa asan dia juti to li egi sabe o mem pai fa boto fu chai lai kongimi easy. Maar de overheid bij een bepaalde structuur dat je wat basisgoederen betreft, de gwevuna de wenki registreert de behoeften aan alasani, de overheid te ko in aan bijvoorbeeld dat transport en een prijs moet je zelf de zaai ongeveer of tenminste percentage voor de man de nomu poti a transport gwe aan je gebied aini, want dat je kan oprekenen voor de overheid. Dan had je die mannen, ja, heb je die mensen geholpen. Je begrijpt? Dus dat zijn zaken die de man moet ik mee, maar Sautaki olieprijs op 17,90 per liter no. Ja, op een bijna toe SRD en diesel naar 17,95 gaat. Dus de regering dat je verwacht verschuiving, prijsstijging wat betreft diensten aan goederen. Door een stijging voor olie, want dat diesel daar zijn. En natuurlijk wil ik over een zaak ontwikkelen. Hoe zien ze hierover? Dat je ongeveer want touwgie sani. Natuurlijk kan we voor sani is een thin line between love and hate. Mensen gebruiken dat allemaal, zelfs in politiek, Isabi. Er zijn ja gebruik olie, Osaka, die dat. Maar als we die trend bekijken wereldwijd, we weten dat je bijna overal energie, gas, alles aan de kondi. Als aan een wang, ik heb van de matakje die de matje a vergadering die we holen allemaal ding. Dat je bepaalde verwennen in je konde ja, overwen de polio, zie. En je kan gang logo begin die abia inyosu. Kanya no wani go woko yoliende kanya bi wan piki diploma o fa sabi du wan sama to kwasi dongi yeso logo ai me bai bele ja no ye pi bai wan paki bele na wakak gwa stad te ai kwa usuda bai wan guluntu jai kon isabi e dizo so sama bi de geval de aboy fi la nga cha de logo ai fene tawa ai woko se fi mano icha bai wan san ko ye pi mauzu isi ofu wa meisha japi ai bali hide ifa abimang ma no icha ubai wangulun tuko boli auso ai mu boli puje fino luku bai tapu pinya nyai ni piki ko ubacha igo gima ni wagi isi dan asan no bunzo je begrijpt toch service no bunzo dus dat is dan we proberen voor breng you bij ja, taki ekesana man begrijp van een konde eti van een konde echai. Ashuti a pisi a lekker te je opana gilanti lantje ichala sani giu, maar baka pisi ving dan in begrijp. Maar ai ni bi konde belaste me go bumbum ai nyakasi fulanti man du ala sani giu. Ja, ik fa mude. Maar ik denk dat je umuchai verandering aini afasi voor Libië, maar ook toe van de regeerders voor CV regeer en van de chai de CV dat sowieso behoeft verbetering. 5 minuten na 2 uur nog steeds te gaan bagelen live Taboe Radio. Dan bericht u dat op 8788547 en natuurlijk je bel in Taboe 4858741. Dan no wang lolo taki maar asan van legte vusko nog steeds IP al geruime tijd. Isabi en we lukasan ya ini wan breeder kader. En wale isim betake kabataki soms je kisha gevoel eke vakbond man
Dema ewangos donas toe voor desma die abia leiding eti. Look ik vakbond. Idee fuko opgire belangen voor de leden voor jou. En in principe niks no fout aan azande. Na voor die awoko basi no mu gos don ibi you eta kan ala sama stuk voor stuk apart. Dan zijn het een aantal dingen die we vervat eigenlijk een collectieve arbeidsovereenkomst die mij kan je wel eigenlijk zo gevallen. Wat maakt een mofu tussen de wokoman en de wokobasi. En ik heb vakbond dat je de een gesprekspartner voor een wokobasi. En dat je ook was aan voor skotu, bijvoorbeeld bij we lukken als skotubond. Natuurlijk, ibi bond de gekozen naar de leden kiezen de man, maar taki. De man op boon, de man op fiti voor bij de gekozen. Ik heb van de man voor skotubond, ja, volgens mij, na, om een kandidaat bij de DIVO. Kandidaat besturen. En de man kiezen gewoon bestuur. De man winnie. De man holiday verkiezing. Ja, democratisch. De man komt aan de macht. Maar tegen wat gedrag voeding maar zo. Dan soms me vind ik zo onprofessioneel of de man. Look vandaag aan de dag is mooi. We zitten in een tijdperk van social media en alla die soort zanden. Maar je ziet dat vaak genoeg leden voor een bestuur de maar zo. Bij elk wisje wasje, de maja Facebook en schrijven alle lange verhalen en vertellen die. Dat spreekt niet van een professionele benadering naar mijn mening. En soms bepaalde zijn die niet eens de eini awoko en yataki voor abond. De maar je want trek tot ding. Ik begrijp. Soms je ziet bepaalde zijn die je zegt, nee, ja, dat was een kwestie van bond. Maar bedoel van dat je, en voor een werkgever die de instructie de. Dan de instructie de toch. Natuurlijk begrijp ik dat. En niet bepaalde zijn niet. Ja, een werkgever mag stellen een bond op de hoogte. Dat je, hey, look, die zie naar ding, tenminste naar een plan. Of naar een beleid zou overvoeren. Dus we rekenen daarmee waar er wijzigingen gaan komen. Ik heb bond, we stellen je op de hoogte. Maar niet alles is van de mouwtaging. En alles aan ons aan voeken discussiëren aan een bond of bond het goed vindt of niet goed vindt. Maar dan zie je dat is even een solutie een vertraging aan je beleid. Soms. Maar bijvoorbeeld in Lucas aanval legt die de mij vinger de man kosi minister etaki minister die si kita kan bagli hallo hallo ai Mr. Kojo we arki we idema wan bosko omdat die meer wan kari o amoro infiltrate Afri ma bakapchi Brunswijk. Loba neara me bedoel dat die anem bas na volk. Maar ja, na amoro heel invloedrijk man en als je zou zien kado die man alleen dat is dangen. Dus afzeti uden fesisma den free de one dat ben sabi dat die gadona winti want zonder winti libi no de we taki wat is leven you leeft te adem dit is die hartslag je teri eigen automatisch toch adifi na a ruimte pak voelen hoe na buiten uitwezen hoe na winti je
geboren te haar winti, je te pura winti, pa winti go. Toch? Dus look hoe Jezus, en dat hij in Hebreeuws betekent God redt. Toch? Den bigisma voor in den cultuur of cultuur, dat je ziet dat je oude aparte presi wabi fragatiki, dan je ziet a soort bridi en a je fasi, omdat die kali, want je bari hun sane bij fragato, maar in die cultuur toe, fragatiki de, you kan dat je mo voor je kan go. Wana woord toe, ik mopo omdat je blo, en je blo omdat gado daar in na winti. Daarom ik me taki onbegis na ben dape, daarom ik unu na wan public volk. Uwiri na uwa ari. De trouwens hij pleit dat de hebo unu, dagus refa de wiri. Maar unu ne verstaan suma unu. We denken in trasma denken. Onbegis ma, we denken voor free. Wat hij kon per si atak sumai kang isa dus umopsi uno sabi maar a model de taki je go puren trawa uit a dwang arbeid toch je go puren want you sabi taki freedom na dat men you must beslis maar sawe si e gebeurlo me begin na umusuku wa leiding en me veni taki me moest bedanken professor Ruben Rampersat, nanga Dr. Babatunde Akin Sanya, die is voorzitter voor West African Diaspora Wasa Abuja in Nigeria. Dan den schriftbron kwam briefje, dat betekent Amande erkent vanuit UNO kokaring de fesis mafunu continent dengro want kumbate berja uno sabi seye want de benda katibo magada no strafu wa winti ne strafu wa na mofe bepaald toch maar jou ontwikkelen kari podium taal aan den sandati maar mi brezi taki asan samsa usori taki meestal no unusma e free unu. If you look de manka na kuinti pokala so sani, omdat wa adil ben da justitie, a pura wet voor unu kan de vrij. No Rampersat wijst unu aan, suma. Toch? En daarom mek je a wafden sa de ambegi kali, nadna a zwarte gemalen voor Lord Vishnu, to stede man kulturunde. Te luku in a muslim de sitaki, a eerste man dan doe a aanroep voor gebed, dat ben de Bilal, wat Ethiopië, wat Afrika. If je hier een piramide, ik heb een soort continent, dan nog Afrika. Je sabi dat. Maar saling, onze lobby, Libi en ulop vrouw, ulop alasan, dus me bedoel dat je de versies maar voor, moxie, wat unu elibanga alasmal, dat die unu agina in unu. En u den araras. U abdrakas nation ja u abdraka Hindustani. Nee bakasma Hindustani. Wat ununas ja. Maar ununas verstand ako abarak op zelf beschikking. Ununas verstand ak grondwet moest we spiegel de aspiraties voor unulik volk. En if Brunswick zo'n tapa positie. En mi esitaki ekwan president ja sad drejai. Tegen a geschiedenis in. Voor no ontvang een petitie voor a volk sang die unu ruimte voor kan deja. Want die awalibi gewoon na een cultuur vast. Maar dat treft de mannen ontvang maar a Hollander. Het ik brengt dat voor zijn voor historisch center. Of behandeld dat bij Den Haag en zo. Sanning. Men bedoelt dat ik u abrecht op zelfbeschikking. Zijn een probleem voor de sma of voor een geschiedenis na. Dat ik zo grenzen ben geaccepteerd door Agesa Futun. Saben de abriefwisseling tussen de man. Saben, dus, une go in een cultuur. Alles aan vanaf Westers weet ik klakkeloos over. Look on, sinds 2007 in Quest one. Oké. Ai, Mr. Kojomegi, bofu terre, maar na 4 af, maar ja, goed, oké, verbinden boken, dus
Ja, we moeten ook daarop letten. Ja, nou maar we gaan terug naar Patori. Dus dan zou abi den vakbonden die naar mijn mening de man wangos doet op als toe voor een werkgever. Het ook Lucas aan verlegd dan ja dat maar mi gado is een probleem precies voor als aan voor een lichting. Isabi dat die de man registreer man of tenminste de sama solliciteer en ten deze solliciteer natuurlijk de man go luku sama ivoldu want bij elke sollicitatie daarna scoto wan sani de san ivoldu fu mako aini aanmerking ja woko. Natuurlijk, ja, bij voorselectie, want dat maar luku de eerste zijn die depoti kan de taki leeftijdsgrens, lengte, kijkong, weet ik veel. Dat is man dollar de zande. En recht de no de na bond, minus je bond moet spreken ze even daarover uit. En dan vraag je jezelf af, Takisang, wat bondsvoorzitter Abi Ainifu? Efu asma, efu de man pu asma, of asma ne, doe wat mij. Go vanuit dat je van het ministerie voor Justitie en Politie jape. En van minister Kenneth Amoxi jape daar maugi instructie voor pu asma. Maar bijna, ik ga dat, voor amangi instructie voor pu asma, zonder dat asma, ne doe awaf desan. Dat minister Tjaring. Ik begrijp. Dat maar Tjaring gewoon. Want we bedoelen voor ons maar die criteria en we kunnen zelf meten en kijken dat je voldoet naar de eerste saniaso voor godoluku of je na trainen nee maar dat je moet go simpai long nee die long de ifatute ala je jabaka aso je bijna asma me ko pepi op filo nee dat val je gewoon buiten de boot. Dat val je gewoon buiten de boot. Ik begrijp. Maar hij go erom taki. En voor de eerste zijn voor de man taki bagili als je mee moet doen aan voor gona trainen per mij go minus per mij go krakade mij go. Nee, dat taki in de 1 meter 60. Nee, in de 1 meter 55. Nee, de man pomi 1 meter 57. Je voldoet niet. Als zou je zeggen taki man 3 kodos aan 1 centimeter toch. Nee, je voldoet niet. Maar dat is geen 1,60. Je begrijpt? Dat is soms een keihard. Maar dat is niet toch? Dat is maar actie. Isabi, dat imu man, holy you name. Maar, is dat de taak? Of, abond abi recht op even kon spreken en even uit de voede zande? Nee, min vind dat je bond. Nee, maar vind dat je, min maar begrijp bepaalde maar voor de bonden, ja. En dan, te social media, want na social media, de zijn je go viraal toch. Bondsvoorzitter of vindt dat is man ombelling, na minister dem go, dan minister disi, ja minister elei, want hij lei au disi dat je poes maar lei stapu. Nee, maar anai go you eke bond uit, voor des man solliciteer kon a bond voor skoutu. Ja toch, des man solliciteer kon a bond voor skoutu. Tuurlijk, wat kan dan die bond aan justitie kataki, aan politie kataki na gewoon taki wabi manschap van hoe doe je Isabi toch? Wabi manschap van hoe doe want woko werkdruk voor de man die woko no hebitumsi. Je begrijpt? Dat je werkdruk begint natuurlijk een bond mag go. Doe een beroep taki minister, regering versnellen proces tot ateke voor jong leden. Je begrijpt? Of dat daar voor een opleiding zitten is aan die structuur. Make money vrij daarvoor. Maar je aangewezen persoon voor kogi uitleg. Abasma moet doen mee. En smano moet doen mee. Want als jullie eerlijk moeten zijn. En dat is misschien publieksgeheim. Nou allemaal. Sades aan die ego rond.
De belofte die en meke asama alsof a bond mateke sma woko. Wat dat na probleem toch? De you go do a belofte avansma. Sorry. Taki hey. Ai wat ik ja dienst as kotu. Maar je teke sma dienst. Iedereen teke sma dienst toch dat hij belofu asma te asma kofu voldoen aan de criteria dat asma no ma voldoen. Daarna moxie. Nou toch? Dat we kosha moxie le moxie disi dat in ne stoppen aan de soort persoonlijke belangen en blakatama zomaar. Dus wat betreft bijvoorbeeld voorzitter van politiebond is niet correct. En daarom vind ik dat die dingen zijn onprofessioneel. Want als je dat doet, die bond abi recht tot spreken vindt, dan go naar bevoegde instantie, go die beklacht, of go taki tori taki minister, hoeveel taki zo als aan hebt als bond hebben we het recht om op te komen, maar je nou een keer recht voor op die sollicitanten. Je begrijpt? Je hebt bond naar je recht de. Pay je meet je recht de aan. Leg me uit. Die sollicitant die kan solliciteren aan het ministerie van Justitie en Politie of KPS van je want dat je. Je hebt bond naar niks zetten dat je maar dan ga je op social media zijn voor dat je minister elei voor kosi minister aan la die soort nonsens de. Je vindt dat je de bondsvoorzitter aan de bonden, de leden of de besturen voor de bonden. De man staat bij de PC. Want ik vind dat dit te ver gaat, is dan bijvoorbeeld een voorzitter voor een politiebond te doen. In een kimi versie dat je blakke minister. Want niet dat ik heb te je dus maar belofte dat je Jan wopoti als dienst. In het is maar dienst, hij denkt go doen een sma belofte. Als je maar go, ama solliciteer mooi, te kan man pampila. De man je check de criteria, loop dat je man naar je voldoet. Dat je vindt dat je de man poe ama zomaar. Maar je moet eerlijk zijn. Je moet gewoon eerlijk in, een blakke minister. Wat dat de man vindt dat je jaloers aan man. Dat de man nou leed toch dat zande na jaloers, de man kaya zande. Via doe je band woko, doe je band woko. Ko opgeleide daaraan une kon voor justitie ne so lugu taki de man susu de vele ima ko opgi de man. Voor de man e kisi benzine sai voor do de reguliere controle. Fetigi de man voor de man kisi benzine. Voor de man veiligheid nodig gegarandeerd de man go op pad. Fetigi dati. Weta pa ibaka. Maar voor kode belida gaan minister dat die minister leang die dat ileg de man uit de man die doet belofte bijvoorbeeld. Ja, nee, de man no man kon een dienst omdat de man hij voldoen aan criteria. Dat is dan de leg de man uit. Maar ik heb ons voorzitter ja, de kosha minister aan social media. Dat is gewoon onprofessioneel. Super onprofessioneel. En dat kan je niet aanmeten als bondsvoorzitter dat je kon jumpen voor dat je sollicitant taki. En als je taak hebt en hij behoort tot je portefeuille. En hij behoort tot die portefeuille toch? Hij is eerlijk. En maar de kosha moxie die si dati. Je ke bond na PCP bond etampu voor ondersteuning van woko maar als het is dat hij luku as kotu bonds aan as ane metaki to age ke as het is de mai justitie ne ma dai fu duansa ya regering ne ma dai fu duansa ni de opoka gaga ale ke as teste de fu de man asani fa lekte no be lolo a probleem asanye lolo a probleem because uno de man bige du bepaalde sani de man go mino sabi te de mai go atapsi fu go train fu go saya op a probleem dadelijk de man zoeken voor positioneer de man baka of poti de man na probleem de man me leg uit de san die we doen achter de schermen me leg de uit want me ko e blakka de minister va de ano jompo me jompo jamoksi want van mij doen aan san die no buntu gewoon weet dat ja ik begrijp en ik van me dat ik voel amang neem ik middelen vrij of hoe man die bevordert nee bevordert wat dat ik nou minister im zo goed dat ik iets kan zijn voor de man bevordert want was koud nog kan je jaar in jaar uit daar maar nee bevordert alla de sandem kom bij regelmatig ik vader vastgesteld in jouw wet van maar bevorderen even na la jali de man kies bevorderen ik van ook zie dat ben uiteindelijk minister nee im zo goed dat ik de man bevordert alla jali noms dat pedang jaar in jaar uit bevorderen en even de plaats als koud brandweer en kijken omdat de mij woko tot dat voor de mij gis king ja konde dan de man kies de bevordering daaraan gekoppeld ook toe de man financiële visie
Maar wasan dia no fu bon de itakia ba sollicitant en sman on bel, sman bel minister na minister di sine uno de blaka minister so marim taki ook toe san weke bon sa de san di WCT. E bolof sama ike wete ke sma dins. Ja toch, de san de da umetaki tuto. Dat de man na ifo do da wa ita igi de man of wa ide niet eens eerlijk wan me governor itaki usab de criteria toch da isabi. Isab de criteria da imata ya mataki papa lukuno ya opsi vide na uma sete. Ana probleem voor interesseren wa maar voor solliciteer voor ons koto. Dat is geen probleem. If am de aso me interesseer man die meesta ja maar ja wa piki talent yo. Of ama ya be o ma of ama try. Interesseer man van kwanya media woko. Maar ja natuurlijk at ego try da is dat ko toch ana sai bedenki. Maar ja, die bepaalde standaarden die je ziet dat no, maar ja, maar bien. Bika fu wansa maar die no lobby taki dam sakai fu kota ki ko tomi co-presentator na kintaki. Da ala sanfina ja, ai atu. Nee, I babbele ke famie babbel ja so mo fe me ke warra. Of de film die de babi vertalen wat I mo fe me ke daga. We no I mo fu mai me ke daga maar I mo fu no me pike ke pisito be. Nee, ja me ke ja toch? Dus de man van a politiebond, de man hou op. En a blaka di de man iwan blaka moksi. Ne wanda precisa de man itaki ta pastra di na jaluso asanye koto ontaki e jaluso anga man. Ja toch? Fu ala yu wata lau taki. En zo onprofessioneel we go omanga asani vu ja Facebook en ving. Als je een serieuze issue hebt dan, ga het bespreken dan. Maar zeker dat issue voor de lichte, no kan de wan issue gi a bond. Bond na next man kan gaan sollicitant. Dan laat het daarbij. Maar ook toen we beroep no go beloof sama taki yo teke sma dinza nga disi dati. En te pentje bij paaltje te de man even do a de san te de man poe de man. Dat we doe ke na de man no boom. Na minister no boom, na regering no boom. Oh, te eerlijk zijn. Tuurlijk, mi denk dat je korps abi man van hoe en de man teke man. Maar wij zullen niet ondersteunen dat je de man teke man die kan de eke va de eisen de man even do a de eisen. Allee, zeg luku laatst we dat taki ja toch. De afgelopen tijden zou we kiezen. Na man die moet zet je veiligheid, man die moet vetti tegen de sani, ade maar je niet de sani doet. Dat je boent toch? Natuurlijk alla libi sama sakengi so lazy a tegwa pesi kans die esi da ye teke wan denki a ye de da I do asan di no bon. Maar voor de sabi do so a fesine toch de lati tu da be na da de se fi su kwento. Dus de man van bond sa de man do de man look wa de safe de man de eerlijk tegenover de safe in plaats van de naam ook zien in taboe. De man die passa lichting, dat tenminste de man teke de man fugo na tapa a opleiding. Meke de man go en de man passa a opleiding met succes. Dat we hoop. Want wij allen, ik sana kone wabi baat bij daki, ik va onderbezetting de angala de sande. Dat de man solugu taki mo man kon fu yepi du awo ko fu school to di modu. Maar fu ibi yu opoga gaga ke bond. Oh, de man charen. In deze use toch in de professionele en ja san die do. Vita ki kon opgeleide man, kon opgilau sani EP politiek of e wan blaka man. 2:30 aini sana kone ki taka bagri nog steeds tapa FM. Ara den deze de man kies wat training hoor, rond boensnel af. En anya training die de man kiesi. Of tenminste de man gaat start zijn daarvan. Dat de man moet zorgen. Ja. Dat hij awo kopisi. Voor de man dat de man begrijpen mo. En de man sabi va voor doen. Maar met dat na ala. A trainen boom. Inderdaad. Ja bison zani. Die de deze moet. Zeg maar. Krik deze even op aini. Isabi. Dat die boom. Maar awoko die de man woko, am fegete dat die want te igimi a niveau. Igimi de churi fu do awoko.
Dan moet de tools erbij ook toe. Min de tools erbij toe. Lugua de deze voor Paramaribo Noordoost, maar ina ke give me info. De man go boko de man fufu de man sangwanga de man sani de wij na gemiddelde die de man bi abide. En dat is lastig. Je ziet natuurlijk, maar ga onderzoek de gaande. De manabi verdachte in beeld, maar onderzoek de gaande. Maar dan is dat je de weinig zijn die de mij abiape. Ja, de man, even naar fufu, even naar boko. We van boko dat je taki usa mekete, maar de man ko fufu en chai. Ah, mos pai de bikela infine money fu chai en kong, fu bai nyua. Easy. Maar u breedje aan de zo toe trainen die de gidea zo voor de ook. Dat is goed. Uiteindelijk ik de districtsvader in abi wan bala denki om het zo te zeggen voor ontwikkel een gebied die jij niet afvoegt, richtlijnen, instructies en zo voor ter ontwikkeling en bespreek zijn die mogelijkheden om het zo te zeggen voor zo goed dat ik kan trigger moosani naar een ontwikkeling voor een gebied. Isabi, dat is fijn, dat is super, maar nogmaals, sadema bifano de zandi de ma bifano voor ook de districtscommissarissen. Dat is een belangrijke ook, want ik kan abison voor kennis, inzicht, maar inabi de middelen. Inabi de mogelijkheden voor deze aan die modu, dan je kiest een probleem. Ja, dat is een strem. Als je van mij taki die Mija minister voor OE, maar de maar een vraag ja, zijn er problemen in je pijf bijvoorbeeld de samadi half op een in de district. Van wat Paramaribo na abia issue deso. Zij de meka do voor de districten met tabakaso. En dat is wat voor de aan die ewelimiati. De man is sabi voor je regel de zijn voor Paramaribo, maar voor de districten na maar regel. En constant taki aba verordening voor districtsverordening. Ik ben niet want taki de zijn de nonsense. Wat zien die dingen niet? Wat de taki aba igreman tools voor inkomsten. Sade zijn die de man moet vinden de inkomsten. Sade zijn niet precies. Natuurlijk moet er naar wat mogelijkheden gekeken worden. Misschien meer mogelijkheden mimtaki. Want kan je want toedeka in bepaalde districten, de mij even een pikizani. Isabi. Deze moet creatief toe. Maar je centrale overheid, hoe dan ook je abi wan deel die met pusugo gidemang. Ino man taki na gewoon blauw na de districtsverordening shuti wo to de na de taki. No, je gaat moeten ondersteunen a beleid in de districten toe. Zeker ik centrale overheid, want hoe het taki om lange weet ik bij die centralisatie zijn, maar ako echt van de grond het. En zodra dat niet het geval is en je weet ook als centrale overheid dat je inkomstenbron in de districten not de niveau voor dat, dan ga je dat wel op je moeten nemen als centrale overheid. Daar moet er geen discussie over zijn. Anders na je en werk de achterstanden in de hand in de districten. Ja toch? Want a potentie kan de, ik begrijp dat. Maar ik weet niet hoe die dingen precies werken met Asan nee lolo. Of moet het niet duidelijk zijn, sana percentage die je gaat dat onderzoek moeten doen. Dat ik heb maar wie na jana. Oké, wat kan Marouwijne zelf voor haarzelf opbrengen? Er zijn budget die de man gebruikt, maandelijks die overheid moet komen in. Als centrale overheid, beter gezegd. Dat moet duidelijk zijn. Maar wat is dat duidelijk? En Sanga laat die egi goedkeuren in de districten voor go over tot terwijl taki aba de districtsverordening en zelf verdienen in de districten. Sang aan de beleidsmaatregel die als centrale overheid die aandacht voor dat nee, kijk nou, we zitten in een decentralisatieproces. Ik wil projecten ondersteunen.
of beleidsmaatregelen nemen die moet versterken aan inkomsten voor de districten. Sana desan die agalandje investeren en niet voor vergroot inkomsten voor de districten. Sowieso, sabi dat je nou, wie ze aan decentralisatie de bepaalde zijn die moet komen tot een centraal budget. Ja toch? Eerlijk is eerlijk. Dus sowieso, nou, wie ze van de decentraliseren, zij wat niet doen. A centrale overheid ook abi voor in en niet bepaalde zijn. Maar a deel die wani ko dat district zeven moet financieren. Sana verschil. Tjanga pede gono. Sade haal teken no. Look bijvoorbeeld Albina ti de mensen wan video. Wout West de mij paar keer naar Albina. Agekere maar no maar vinden oplossing ja probleem de. Mij paar keer wagi dagenlang aan man gwevien valau aso lang. We gaan maatregelen moeten treffen en natuurlijk daarna ik omdat na Albina of hoe weet ik veel. Even laat die moet naki beslag. Emi naki beslag. Haja wagi pour die ehendera verkeer aan asa. Doe dat en meke de maar pai boete. Even laat die even moet initieer een paar keer sanide. Dan meke land die doe dat die toch via commissariaat of weet ik veel. Alhoewel misabi een aantal paar keer pe ja pem denken de maar een paar keer brandweer tata piki pes. Ja pe mat dan nog je si omesama een paar keer fout ape. Verkeer is strem. Maskoutu jape. Commissariat jape. Minosa sale mai du. We a wakodo san di ka du fu sama ye na nakiama butu. Nakiama serieus butu. Maar de wagi jape. Dag in dag uit. De wagi jape. Sama na i treat op. Wanneer met de konde die taki aso. Normale belasting, maar ook toe de ala de boete geld de na san je tjai was aan kwai kasi. Maar dat is nou een stukje van voor ordening. Orde. Ai niet apes. Dat is een video die meer lukuti. Dat is een keer babileti. Gewoon die passie niet eens. Passie bala genoeg. Mat. Ome wagi tingi palla. Na siki passie gewoon. Pesco today. Na kide ma butu toch ali de wagi japio melang ale wagi pucha ma kosa ko pa en butu ko te ka wagi. En wa weli fu doen om dat we weli fu doen akata kide ma doen so you even de ma fika weli wa weli fu doen en na kide ma butu na. Maar wat bijvoorbeeld doe voor in Korea en niet alleen naar overheid, maar welke samenleving toe, een gedrag voor zeven, na een gedrag die behoeft, kengi ook toe. Eerlijk gezegd. Goed, we gaan naar het einde. Olie op een prijsbakken, waar gaan we naartoe? We gaan zeggen is internationale prijs, maar als vorige regering er was, zou dat niet van toepassing zijn. Nee, maar was er niet begrijp dat je na, omdat de vorige regering bede, ja, meke ook toe, bovenvoors aan die de, hou aan, meke aan passen niet, een bepaalde mate die de. Dat ik begrijp wel. Alleen dat je iedereen mag teken wansani. Nee, je teken pikiso na. Isabi soms je ziet dat je mataki am teken is van baka kukude inom teken je. Maar ik gooi berekenen dat je no na aide na mi boko ivo dan mi teshen. Isi? Of even na paki stroop fisisa. Je am teken stroop voor me gooi op een paki. Ino bayen ko matama mate iwani meke baka chai gwe akon tupaki. Isi? Dai mo furugi fi poti baka.
Dat een bij no ano een pakje mona. Tu die pakje bij direct kan je niet aan het kopot die jeng. Bekijk ik de doe je ziet. Dus efu arageren die bij de toen bij efura sani savi door daar no bij habi fu ebi juzo. Maar de man oli abakato. Fu de man oli abakane de man ja so teke adekiati fu doen. Dan au pasanga een grote stapai. Dus dat die non fondo wi. Maar internationale prijs, dat is inderdaad zo. Want dat je toch naar verschillende konde elektriciteit, gas en alles is aan de guahi. Alleen met dat je me doet, beroep uit dat je wanneer maar ruimte, omdat bevoegd aan die demai zitten, ga je niet vandaag zien of merken. Maar in de komende jaren zal je dat verschil wel kunnen zien. Dus je van met dat toliva subsidie. Dat je me hoe bepaalde sani en tja verbetering continue. Futama asan kago mobo. Kita bagli hallo. Nee maar mo rond af jong. Tamara dan itika a ruimte baka kem rond af even. Abu? Ja? No, maar give me even keer rond af. Anders als aan de lang. Ami gi bon voor ruimte ook bij beta kito. Tamara dan itika ruimte baka, ja? Ja, no spanda i give Tamara. Abu? Oké. Abu. City. Ah, yes. Ja, we begrijpen, man. Bel toch goed blikken, man. Ik ben aan het afronden, dus. No, onderbreken, man. Je ziet dus dan... bijvoorbeeld aan die... Savi, dit zijn zeker. Maar we moeten de tijd geven aan de overheid, de regering. Wie er gezegd voelt. Ja, maar orden, dit zijn niet zeker. Dit zijn niet beter. Gaat ook die van olie. Je kan niet eindeloos doorgaan en gaan subsidiëren van olie. Maar... je gaat die mensen wel tegemoet moeten komen die ondersteuning nodig hebben. Waarom moet een ieder zijn prijs zetten, Bagidi? Zo de prijs precies. Eens denken. Waarom past men zich makkelijk aan de regels van het buitenland, maar in eigen land weigeren ze? Nee, buitenland, de man treedt zonder aanzien des persoon op te. Maar ja, zo, wat wil men zo doen? Sani, edu, holy rekening, cheba, angadijanga dati. Maar dan man aki abude doa ini pos bus. Ja, pa ingo pa ito hinabi discussie go discussiëren asama. Ja, dat kan toch. Maar ja, zo heb je mensen maar je bellen aan die dati wotaki en holy rekening aan die dati. Daarom, dus dat je pot die mentaliteit de libi. Van wat kan aan COVID-steun, van wat kan aan grondenrechten, van wat kan aan ringskalians, ga kijken broer, van wat radoti, ga in de stad kijken van doti. De regering kan niet bepalen voor de importeurs hoe ze hun prijzen moeten zetten. Nu zijn een paar spullen in de winkels verhoogd. Wat doet HI? Ja, natuurlijk, dat met ageren. Inderdaad, normaal bepaalt de importeur. De man heb je de kosten die de pay. Alleen zeg ik, dat is niet transparant. Misschien ik een voorbeeld die... Gaya din begin Nationale Assemblée over mandi container pijpesha boto komoto veel verder dan tama je komoto lecha Trinidad ja dat luku a kosten die de man overlegt dat je de pijp van boto dat je acties heeft van je klop. Maar uiteindelijk dat wordt wel doorberekend naar you. Dus per prijs voor cement de 2,25 kan je nog bij voor de 2,25 maar dan kan je het dubbele prijs die de mij aan transportkosten dan hij stuurt prijs zo heen. En voor je nou abi €15.000 you know man buy one PC per sale garu one kan je pisana dus dat je want tori to dim tagi
Asan fu de mij gizama persila in die grondure en mij verkavel zeli. Is iets dat gewoon stopgezet moet worden. En ik heb van een systeem dat is maar moet registreren. Dat je wanneer van verhaal maar als van verhaal geeft niemand meer om een hectare pensie voor verkavel voor zeli gizama. Maar registreer desama. Luku desma behoefte. Beoordeel ik van je beoordeel na data kijk dat ik oké asma ja wansana man. Inderdaad nooit die lanti je wan pis doti. Jasma doti. Sene wan bifi jasma ta kijk kwai ni aanmerking die wan persila in nikeri. Asma am gwa wan landmeter am goso. Dat jasma voldoa desanya komoi. Asma kishen beschikking en yana ufusa. Denk ik kan een systeem de man woko. Maar no because mam gwa landmeter, dat je gwa landmeter, je gwa domein, dat de draaien jeng dan medici dat die dan. Me vindt dat je vanuit het ministerie, vanuit Azani, aya a systeem de man maluku dat oké, maar ja geen behoefte aan, a behoefte van man de ukawo kotapeng, isabi, maar inderdaad aan wasana man keva a grondwet dat ki, maar je voldoen aan la desani pap. Dat we giet aan dat die overheid de bereid voor die wan pesudoti. Maar in voldoen go pai disi, in teken wan landmeter in disi dat die. Dat je pesma. Maar ik die van kan aan de bankkantoor. Ik ga het online geregistreerd, maar ik heb niks meer gehoord. Hoe lang duurt het dan om te wachten? Sana procedure. Denk je laatst gewoon saboteur de boy betakang directeur voor grondbeleid no. Dus ik weet niet wat zijn procedure voor Asande precies, maar belangrijk wat ik weet is dat de man je registreert en natuurlijk daaruit registratie de man kapu sana behoefte en de man begi aantak dat de meke beleid tapapiside. Dus dan moeten we nog precies horen hoe dat allemaal eruit ziet. Maar u moet ook minder praten en laten de mensen bellen en hun mening geven. Nou, wat nodig is, maar kan ik de mening maar minder praten, dat kan ik niet. Ik kom ook met een agenda. En mijn agenda wil ik wel afhandelen, maar ik geef altijd de ruimte, ja. Dat is maar kan bellen. En ik de mening. Dat is geen probleem voor mij. Maar jullie hier bij de supermarkt Libanonweg zijn prijzen vandaag veranderd. Bijvoorbeeld 2 kilogram rijst. Gisteren 43,50, vandaag 46 SRD. Witte suiker was 22 SRD, vandaag 23,50. En nog meer producten zijn gestegen. Afkomstig van Moos. Dat zou fijn zijn om door te geven aan HI. Mekedeman Lukwatori. Mekedeman check even de man de binnen een marge voeding. Goed, we sluiten af de taas en mensen een aantal zijn die lezen. Ook de voice berichten. Ja, zo wel lang al. 4 minuten. Papa had hem vrij met Alike. Hem is dan rustig dan Alike. Ja, nou, natuurlijk mij niet. Dit is maar kwalijk. Soms meer kies je voice berichten voor 11 minuten. Ik dacht, waar je Alike voice berichten? 11 minuten. Weet je. Maar ja, alleen dat jij die. Nee, het is geen probleem hoor. Natuurlijk is het fijn als je het. Even zijn was aan toe zakelijk duidelijk, weet je. Dan. We beginnen maar. Zo lees je mij al. Ik te dan fake. Het is aan betak in een VCPC, weet je. En. Of me alikite da mi ama alikimo wanda mingo do wanta san isi da mi we fika voice there da bitasa ma je ligeta ki ai bagli ne piki ne reageri ne takito. Isabi maar dat komt allemaal door afasi vakande asan langa ook toe. Ja,
Dus we sluiten af. Dadelijk wat wij herhalen voor Gongo Saboto. Ja, donderdag toch? Ja. Wat wij herhalen voor Gongo Saboto. Dat is om 4 uur. Ja. En tamam mate wat wij herhalen van programma TV 11 uur. En 1 uur dat we zo bekang van jong aflevering voor Kintaki. Bagili. We zien wat mooi die bakan nagomo vawe. Chai se villetsi. En dan we choose even tama. Ja, 99.7, 8.5 en natuurlijk ook to Tapo Abuku. Yes! Wat een mooi zande. Dus sta afgestemd Tapo Associeer Radio Anga TV. Já sabe perder tudo, já sabe perder bacalhau. Kintaki Angabagi. No. Perder tudo, perder bacalhau. A Kintaki dei Kataki direct here. Perder tudo, perder bacalhau. Dat water is toch essentieel? Perder bacalhau. Bagi idea so baka anga Kintaki. Economy boko. Baka mane polio baka. It's nonsense.